Hey Willem, hij stoort al jet. We hadden een filmpje gekregen van Sinterklaas. Filmpje? Ja. Waar dan? Waar dat maken dan? Dat weet ik net, maar het ziet er wel heel mooi uit. En vertel er eens ik wat. Hij vertelt een hele prutte. Dus jongens en famkes, zorg alle jaar naar het Sinterklaasjournaal. Sinterklaas, Sinterklaas. Wanneer wilt u in bad? Nou, als hij op temperatuur is, dan wil ik er nu in. Ja, je zei, we hebben een hele goede temperatuur. Maar dan stappen we erin. Heeft u een handje nodig? Oh, heerlijk. Haal ik even wat lekkers drinken voor u, oké? Fijn, ik heb even wat lekkers voor u gehaald. Kijk eens. Oh, het ziet er goed uit. Voor een worteltje voor Americo en een lekker appeltje voor de corona. Nou, dankjewel. En amandelstaaf, want u mag wel nog wel wat meer groeien. En dan hebben we nog lekkere pepernootjes. Het is heerlijk. Lekker Dankjewel. genieten. Dankjewel, Piet. Nou, dag. Kinderen uit Kolmerswaag en Veenklooster. Sinterklaas hier. Zeg, ik heb goed nieuws. Het komt goed hoor dit jaar. Ik heb contact gehad met de burgemeester. Met meneer Geert. Maar ook met de commissie. En we kunnen gewoon Sinterklaas vieren dit jaar. Gewoon in Kolmerswaag en Veenklooster. Ik kom die kant uit. Tot die tijd kun je natuurlijk je schoentje zetten straks. Je kunt de kleurplaat maken en lever hem in. En lever hem op tijd in, want er zijn leuke prijzen mee te verdienen. En we hebben een nieuwe actie. Wie versiert zijn raam het mooiste in Sinterklaasweer? Kijk hiervoor op onze Facebookpagina, op de Facebookpagina van Sinterklaas Kolmerswaag. En daar kun je ook hele leuke prijzen mee verdienen. Tot de 21ste. Piet, heb je een handdoek voor me?